Dit is de podcast van Omroep Friesland. Noordewien. Met Willem de Vries. Kom verder. Alles wat te speelt. Omroep Friesland. Liets Boyke gappet, hij is sloeg, hij mat op bed, mijn ben. Hij vreeg het heid mij eerst nog even naar de oorlog sjen. En op het scherm vertelt de man het saffelste bestaan. Dat is waarschijnlijk, het giet maar terug, mijn oorlog, moord en brand. O jonkje, we doen neer soldaat, hoe wilt in het ek slacht. Lid hij neer broeken terug een oor, van jild of loon of macht. Denk aan die bandit schoolje mat in kelders nacht en dag. Die vreegjes kriemend mem, wanneer is dit nou eens voorbij? En op het scherm verschijnen al die likken op een rij. De ene jouwt de oor de schuld van weer een slagpartij. O jonkje, we doen neer soldaat, hoe wilt in het ek slacht. Lid hij neer broeken terug een oor, van jild of loon of macht. De liedse bij van Juster, wat hem doen nog mij koor. Maar maaien het vol haten, shitten hier nou op de oor. En op het schermsje bij de braan, om bommen geen gebrek. Wat het meest kapot zit, had het woon, hoe komt de meesa gek? O jonkje, we doen neer soldaat, hoe wilt in het ek slacht. Lid hij neer broeken terug een oor, voor jild of loon of macht. Liets Boyke gappet, hij is sloeg, hij mat op bed, mijn ben. Hij vreeg het, heid mij moon ek weer even naar de oorlog sjen. Dit is Noordewien. Goeie en welkom bij Noordewien. Joert we mij een bijzondere gast, Sinoemi, aan de tafel. Het is zijn eigen niet-tafel, dus ik ben te gast bij Beert Oosterhaven. Joert had alles te krijgen bij het festival dat komende maand weer houden wordt. Voor de 33e keer om correct te wezen. En de goede versteender weet dan dat ik het over het iPop Festival ga. Beert Oosterhaven, we hem vaker met mooie specials. Joert ek. Ik zit er maar even bij dat hij dichter is, schreeuwer, muziek, historicus, zou ik hem wel nemen. En bijna pensionada. Dus hij is op een gerespecteerde leeftijd door elkaar, maar daarom net minder zullen wij het komende uur in ieder geval hoe iPop en dat intrigerende festival in Nijloon hebben. Hoe vaak bist u er west eigenlijk, Beert? Oh, ik heb er haast altijd west. Behalve de eerste 3 keer dat het nog in de herberg van Remmel Boomstra weer. Dat wie echt het hele prille begin, hè? Het hele prille begin, maar vanaf de eerste keer dat het hem afspelen in de Manden. In de grote gymnastiekzaal, zeg maar, en daaromheen heb ik er altijd bij geweest, misschien op 1 keer na of zo. Maar dat zie ik weer of wat dan ik maar ik heb eigenlijk de hele skiertnis van het festival, zoals ze dat steeds op hakken en tjen volgen. Het is natuurlijk een van de weinige echt volslijn Friestalige festivals. Dat ik nog een protte jeugd loekt. Dus die combinatie maakt het denk ik iPop wel uniek, hè? Ja, dat is hartstikke uniek, hè? Want ik heb de vorige keer geweest en als dan juist hoeveel, ja, dat is al, ik ben haast bij pensionaris, hoeveel jonge kopjes uit er omslaan. Hè? Het is van een hele soort vaak het eerste festival dat je als puber heen gaat. En dus dat is hartstikke mooi. Die hond die valt bij wat letter. Ja, we zijn bij die thuis, dus hoe heet die trouwens? Dit is Hiske. Hiske. Ja, Hiske is een daarbij en een Lester is daarbij, maar we hebben er over iets bij. Ja, mooi. Maar in elk geval, ik heb er dus eigenlijk altijd west en ik heb er, daar komen we haast nog op waarom, ik heb er verschillende keer een wietwaardig hoe scrummen. De eerste keer weer dat in 96 en de tweede keer weer dat bij de 24e editie in 2012. Maar daar komen we haast nog wel even op waarom. Ja, maar een festival West graag komst of is het toch een inhoudelijk verhaal vanwege de Friese taal en de protte artiesten kist ik heel goed? Ja, nou ja, het is vanzelf, je komt even het eerst om erover te schreeuwen, dan schreeuwen we muziek en gaan dan krijg je een soort kunde in het woordje zelfs. En als dan de lijst hier en als er komt, is het een hele reunie van mensen die staan kinst en zo. En
het mooie is dan om te zien dat het eigenlijk altijd weer naar je acts binnen is. Dus er zit wel een bepaalde levenskracht in het festival. Ja, en een gemoedelijke, wel echt een Frieske sfeer, hè? Het is echt een hele Friese sfeer en nou ja, dat is ook een beetje het punt. Een hele soort, die komen eigenlijk meer om de sfeer dan om de muziek. Maar als heb ik wel eens vaker zijn, als er van die 2400 mensen die er komen, zullen er een 50 wijzen die speciaal voor de muziek komen, dan heeft toch alweer een shitsie in de groentereun. En daar kunnen we wat moois uit groeien. Voor de belangstelling voor de Friestalige muziek en voor de streektalige muziek die programmeren wordt. Het komt door. Ik heb weer weinig over het festival praten en natuurlijk ook de artiesten die daar spelen hebben. We zetten nu uiteindelijk met Doer de Veeman om die reden. Ja. Prachtig nummer, Oorlog. Waarom doe je het eigenlijk? Nou, ik zet eerst die hoen even voor, dan Willem als het goed vindt. Die is al leeftig als oud. De hoen is intussen in het hok gezet. Maar Doer de Veeman. Ja, Doer de Veeman. Nou, ik heb dit programma hier nu maar, dat liedje Oorlog van Doer de Veeman. Het staat op de eerste CD die de Hip-Hop-organisatie in 1992 uitgegeven bij Wiese van het Eerste Lustrum. En als het heeft in 1992, dan heeft het toen begint in 90 jaren. En de 90 jaren, dat was een tijd dat er een hele soort waar oorlog viert. We beginnen door de Golfoorlog, die begon met Saddam Hussein, die het Kuwait invoerde. Dat was eigenlijk de eerste oorlog in 1990 die wereldwijd verslagen werd op de televisie. Op alle media, op CNN, op Al Jazeera en zo. Dus toen kreeg ik het fenomeen dat bijen van de oorlog zitten op de televisie. Nou, daar had Doer de Veeman als engageerde zinger, songwriters, jonge liedjes schrijven, het dit prachtige lied maken. En dat had ik de aanleiding geweest om dat lied te maken. En dat kwam door op de eerste CD. En waarom kwam dat op de eerste CD van iPop in 92? Dus die 90 jaren, dat week de tijd dat de CD daar volle waagdom en populariteit kwam. En de grote festivals van die tijd, die begonnen exempel-CD's al uit te brengen van wat voor acts hebben we op het festival spelen en wat voor acts komen er nog. Nou, ik heb het dus even nagegaan, was nog hier in Engeland bijgelijks, dat kreeg Glastonbury. In Denemarken is er Roskilde, in Duitsland is er Rock am Ring, in België is Torhout Werchter. En in Nederland is onder meer Pinkpop en Lowlands. En die brachten al die samples uit van artiesten die op een festival spelen. Die waren hartstikke populair. Er waren niet de meesten die daar kwamen op het festival goed aannam. Nou ja, en toen in Friesland kreeg ik zo'n soort van verschijnsel. Toen kreeg ik, we hadden de vorige keer de hoorn bij de uitsturing over de 40 CD, over die grote sample CD 1988 Frisian Airplay. Maar daarna kreeg ik de vereniging van Friese folkmuzikant Tjoch, maar een festival die kwam met PCD's. iPop, wat we het aanstaan nog hebben, zullen kwamen met CD's. Mukpop kwam in mijn CD's. En het Fries Festival van Friesland Pop kwam ik met CD's. En wat is nou het mooie, op zo'n wijze krijg je dus een prachtig oorzicht van alle artiesten en groepen die tot de jaren hebben op die onderschatte festivals spelen hebben. En nou ja, daar zullen we het nou eens over hebben. En het mooie is, we kunnen het nog hebben van wat is van Bing One X er nog, wat is van One X worden en zo wat heen, weet je wel. Nou, dat vind ik als, heet het over muziekhistoricus, dat vind ik als muziekhistoricus scherp om dat nog een honger van de CD is eventjes te belichten. Ja, en bij het iPop Festival wat een fantastisch beeld jou troreren van wat er in Friesland om muziek maken is. Hè? Ja, we hinterloer, dat iPop de 33ste keer is. Dat zit mij in de holle dat het de 33ste keer is. Omdat ze me dat maar corrigeren. De peker is net oorgang. Eén keer in 2001, maar die tongbleekcrisis het ook net teruggaan. En door in de coronajaren kon ik net teruggaan. Dus nevens mij missen we 2 echte festivals. Ja. Dus zat ben ik op die 33 uitkom. Ongeveer van die 4 album-cd's, want Marco had iPop 4 album-cd's uitgebracht. Ook nog een soort van squalreis. Ik ben op lijst nog wat squalmaster, dus dat ik wat leer. Maar ik zie terug de geschiedenis van het iPop-festival. Nou ja, en dan weer Doer de Veeman helemaal op zijn plak, want dat weer een squalmaster. Ja. Dus wel mooi om met hem te iepen in elk geval. Doer de treedt niet meer op, maar is nog wel gelukkig onder u. Ja. Maar we zullen hem net meer op het podium van iPop gewoon treffen. Nee.
Dat zou nog wel kennen met Briekenbeck, maar dan net meer met Jaap Lauwers, hè? Nee, die eerste CD die in 1992 uitkwam, daar staan 19 nummers op, van 16 acts die tussen 1987 doet het festival uit aanzetten en 1992 op spelen hebben. En een van de wat loedere bands die daar spelen, die spelen dan ook in het rockhok, we zullen daar denken, hebben we de harkzaakjes heel. Dat wie Briekenbeck en daar wie Jaap Lauwers in die jaren de schepper en schroeven van zijn teksten weer naar, van zijn honger, hij weer de frontman. En dus hij had echt de basislijn van Briekenbeck. Maar wat hebben we nummer van eruit, denk ik? Zullen we daar eens even een nummer van draaien? Dat lijkt mij een hele goede zaak. Ik denk dat wij een heel bekend nummer, wat letterlijk op eigen cd van Briekenbeck komt, is het beste met draaien kennen. Van die eerste iPop cd, die heet ik gewoon iPop, uit 1992, het nummer Geer maar naar huis. Ik geef de ballen, want ik kom mijn mokkel net vergeten. Ik moet steeds denken aan het mooie wief. En wat doe je dan? Je pompt bier in het lief. Nee, ik moet wat drank, bestel ik nou een stuk of wat. Maar daarbij zei nee, want dan is er aan kapot. Geef maar naar huis. Geef maar naar huis. Oh, dan krijg je met drank door hart genoeg. Geef maar naar huis, dat is jonge blues. Want ik weer nog lang net zet. En saboteert en zonder drank is deze jongen net op bed. Maar in de horen kroeg, daar kan het al direct zijn. En hij 50 bus beside de baas. Die vindt maar net meer haar. Je maar naar huis. Je maar naar huis. Oh, de kruis niet met drank, doe haast genoeg. Je maar naar huis, en zo'n blues. Zo'n blues, ja. Dat komt zo terug, op les komt de winnen. Nou maar nee, hoe is alles weer dicht, dus wij moesten gaan zinnen. De drank in de koelkast, kan er ik nog aan. En wat er toen gebeurd is, daar weet ik niks meer van. En de billen die me zitten. En de man met de hamer kan als een beest te keren. Was ook net zo slim, die kater gaat wel wat voort. Maar die mokken mee kapot. Ga naar de kroeg. Ga naar de kroeg. Oh, maar die of letter, doe ik in hol. Ga naar de kroeg en zoek mij vol. Onmiskenbaar Briekenbeck, zou we het in de begin hier een koen natuurlijk, met Jaap Lauwers als jonger. Tjimburg is de band helemaal net meer. Ze zijn ermee stoppen. Geer maar naar huis zit op de CD iPop 1992. Dat was de eerste CD rondom het festival dat komende menu we houden wordt in Nederland. En even mijn gast van Joert, haatgast, Beert Oosterhaven, de 33e keer. Uniek festival, Friestalig, maar het houdt ook een heel mooi beeld van wat er op dit stuit, bijvoorbeeld in Friesland.
om muziek makken wordt. Zeker wat popmuziek onbelangrijk. Maar dat joeg het in 92 natuurlijk. Wat stier daar verder nog op die cd eigenlijk? Ja, nou daar wil ik het eigenlijk wel even wat over hebben. Want sommige bands die hebben nog een bepaalde namen. En gewoon bands dan denk je van wat zouden er van wat zou er van oerbloemen wezen. Hè? En als nou hier is eigenlijk de band Wiegels Wikkelmachine, die stier hier ook op. Nou, dat weer een band die het in de 90 jaar een hele grote namen heeft. Het een paar prachtige cd's maken. En Gerbrandi zit nog altijd in de Tigers van Grunterp. Die spelen nou ik weer op het iPop Festival. Ja. Dat is eigenlijk, ik neem dat altijd ter Boli 2.0, want dat is echt een geweldig goede band eigenlijk, maar heel uniek lood. Ja. Elmer Kupper, hè, maar zijn gedicht. Dit maar zijn gedicht, dat is dan de vrouwman die het volle meer een spoken word man is, verzeld als een jonger, maar in dat hele concept van Tigers van Grunterp doet het hartstikke goed en Marco doet het hartstikke goed. Echt een onderschatte band. Ik ben heel blij dat ze op iPop stenen, dat meer mensen daar kennis van hem kennen. Maar in Wiegels Wikkelmachine zit bij gelijks ik Henja Pilarides als toetsenist. Nou ja, die is nog altijd warmer en dan vooral in het beeld verzeld. Dus dat is een naam die ik altijd bleun is. En nou ja, ze zit nog een paar muzikanten uit die groep, Paul Simmersma, die het in Willehuske zit, die het in de accordeon spelen. Nou ja, ze zijn altijd rond te vinden. En dan weet ik eigenlijk net wat eigenlijk van, wist ook dat, wat van Gerrit Bos, die stier ik op de eerste iPop festivals. Het nevens mij op lied ik steen, had ik wel eens lied woon. Ja. Maar wat ervan wordt is, ik zou het net weten. Misschien dat de Harkers u daar nog eens een keer voor op heer te stellen kan. Graag, want ik ken me net heus dat hij in Noorderwienhoorn. Nee, maar iemand die wel in Noorderwienhoorn heeft en die nog geregeld de gast is, die stier hier dus ik al op deze cd. Ines Timmer. Ines Timmer, ja. En Ines die heeft zelfs een geweldige historie met de groep Ierald, is door letter Engelstarig gegaan. En is op een of andere wijze, ik altijd de link met Friesland in stand houden. Ja. En in de begintijd, die is ik wel denk ik met Frederike Kleefster en even mij. En het is een beetje uitwaaien naar Duitsland, had ze musicals dienen. Ja. En soms, bij een paar hier echt heel bewust waarom. Ja. Maar met theatervoorstellen. Met theatervoorstellen. En dan ik maar die laatste cd, bij Basile Taxi, maar die lieten van Joni Mitchell. Ja. Dus Ines is eigenlijk een verste weerdebleur, zo'n 20 hier in Friestalige muziek. Maar als dat dan heeft door AID in de quotes, heeft ook die nog mooi maken op iPop? Ja, heel net bewust. Wij kennen de namen en ik ken ze ook, maar net heel goed. Ja, nee. Als je dat weer zo'n band uit die Warkumers zien, we Warkum hier in die tijd, in die 90 hier, en een geweldige muziek zien. Doe ik als Sipke de Boer al in kamer, zo wat heen. En hoe heet hij? Illinois. Maar ik hang de Boer, de kunstenaar, die nou nog altijd prachtige kunstprojecten maakt. Die is volgens mij dus jonger van die groep van AID en de Quotums. En dat wie doe ik al een relatie met de boeren, zat hij nog altijd weer heel wat in Nijs binnen. Want toen is bepaalde quotum bij bepaalde boeren dromen en AID, dat weer dan de Algemene Inspectiedienst. En daar ging het zijn naam onderling. No? Ja. Zo. Dus dat is dan zo'n groep die het een beetje waaiworden is. Nou ja, letterlijk, door de Bleker is helemaal waaiworden. Ja. Wat had die ik een historie gewoon om als je stavers liedjes op het iPop Festival. Ja, het er meerdere keren stien, hè? Ja. En wat ik zelf een prachtig echt vond, dat we dus na dat Travelte de registrering weer de band Klinkhamer, maar Foppeland. Ja. Ja, dat nooit er echt geweldig uit. Sjoerd Plantinga. Ja, Sjoerd Plantinga. Sietse van Essen. Ja, en Jan van der Mosselen heeft mij zit er ik in. Klopt, ja. En Klaske de Hoop. Ja, als blazer. Ja. Nou, die had op een geweldig opsteld. Ik zie dat nog van me, hoe dampende sfeer uit die man creëren. Ja, heftige band ik. Ja. En dan hier is de subtielere kant, die neem ik nog ook even als lijst. Dat waren Wim Bekkers, maar om een noord. En Wim Bekkers had de prachtige dingen. En ik wil jaren leden op iPop, ik in de Harkzaakjes heel. En Wim doet zo nog wel dingen. Ik vanuit Wiet Maas en Waar. Ja, dus die had hele mooie dingen gemaakt. Het zijn bands om een noord, die denk ik te meer werd nog op Omroep Friesland en zo. Maar die platen die zij maken, die binnen echt heel wat te draaien worden. Nou, dat is wel een begrip. Ja, dat is een begrip. Hè? Jan Ottervanger erbij. Ja, en een van de allergrootste acts die het altijd op iPop staan, weer Reboeien.
En nou ja, Roeboelie die spelen haast een hier net en een hier al. En ja, dat... Beetje om en om. Ja. Ze had de hoenekop zien worden. Ja, ze hadden de hoendenkapje in het burg, hè. Want de Roeboelie moest je erbij hebben. Dus die had om erbij 2019, denk ik, had die witte vaak op iPop spelen. En die had debuut maken op iPop. Hè. Die weer in het score van het allereerste feest van die zondag. Toevallig winnen ze daar, die een optreden. En nou, dat weer het begin van de hele grote historie van Roeboelie. Dus die artiesten, die kennen wij dus nou nog altijd. En die kiest ik nog voor een groot part. Ik ben weer rondvinden in de Friese top 100 die al hier op altijd daar iets toe werd. Dus, Ja, en een van de meest prominente is Pieter Wilkens natuurlijk. ja, en wat het mooie is, in 1996, dat we het hier bij de 10e aflevering van iPop, toen woonden ze eventjes goed uitpakken. En daar dienen ze ik met 2 cd's. De eerste cd die heette Kling dan, want, en de oren heette En Davri. Dus het zal die genijden dat dan het Fries volkslied ontlient weer. Ik dacht wel. Ja. Maar op die cd Kling dan, daar stingen de artiesten op die altijd in een harkzangje zeelden. Dus voor het meer gevoelige repertoire programmeren waren. En een van die artiesten die in die tijd programmeren waren, en soort, dat wie Pieter Wilkens. En in de 90 jaren wie ik muziekredacteur bij het Weekblad Friese Vrij. En hier was een feestje. En Gosse Brouwer die zwaarde voor dat er een artiest was. Dat moest vanzelf een Friestalig artiest wezen. En ik weet nog, ik kreeg hier een keer een feestje. En toen heeft Pieter een nieuw liedje. En dat weer dit liedje, maar we zijn een goed hartje. Praten over muziek. Er wordt ze volle praat over muziek. Door de jury's en de journalistiek. Terug die en terug mij, terug de platenmaatschappij en het publiek. Er wordt zo volle praat door muziek. Op feestjes onder het werk en op het dik. Oor valskes net en oor falset, oor kwart en kwint, oor kastagnet en oor ritmiek. Elke dame, elke heer, zij greven me in kleer. Zij deed je zien hoe ze vast voor us de blues. Maar ik val uit de toon, ik doe er net meer aan, ik wil muziek. Er wordt de volle praat door muziek. Er wordt de volle praat door muziek. Er wordt zo volle skreun over muziek. Elke krant had zijn muziekrubriek. Analyses dit en dat, recensies hoe ons wat, oh wat een kliek. Er wordt zo volle zijn over muziek. Maar door de rest wat maar is mijn fysiek. Kom harkje doen ze jong, beleef je het geen ding gong, maat je muziek. Wanneer bladen zei ze wat ken en wat net meer. Vaak bladen vol, maar hetzelfde vraag parteer. Ik wil het net meer weten, ik ken er net mooi zitten, jou mijn muziek. Er wordt de volle praat door muziek. Er wordt de volle praat door muziek. Er wordt zo'n soort verzinnen om muziek. De brutaalste balter wordt het gauwste riek. Maar de spielman speelt terug, het zaait hem niet al dat gedoog, hij wil muziek. Er wordt zo vaak raast door de muziek. En daar hoor je ik net zo vaak kritiek. De DJ die hem zelfs graag jet, had van intro's geen valet, die chatterpiek. Voor de radio gaat het van bla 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 bla. Voor de televisie krijgt al ik sa. Ja, Els is eigen baas, maar ik wil geen geraas. Ik doe die speelman aan, mijn eigen wieze notenoi. Raad op mij hem gezeur, in grutte wie mineur. De door, die gaat op slot en waar doet mij nog wat, maar mijn muziek. Er wordt de volle praat door muziek. Er wordt de volle praat door muziek. Er wordt de volle praat over muziek. Zo zei Pieter Wilkens het. Op de cd van iPop Klinkt dan en Davri. In 1996 hebben we het over. Dat jouw me weer wat voor historie het festival had. En ik denk dat zullen we het op en del gaan. De komende jaren ik nog wel een aardige bestaansrecht had. In ieder geval dit jaar, het komende maandje is het Wesse 4. En met Beert Oosterhaven, mijn gast, die wordt praten van wie het weinig. Een beetje over de historie van het festival. Onderhand van cd-uitjeftes. Ja, we hadden nog ik neem nog even een echte iPop-uitvinding, weer de harkzankjeseel. Ja, en cd. Dat is een begrip. Ja, en door gisteren Klinkt dan en Davri, maar er zijn 2 cd's. Hè? Er Ja. zijn de Klinkt dan, en daar staan die artiesten op die in de harkzankjeseel Een programmeren waren. vroegere cd. En dan weer er een roeger cd, daar zullen we dadelijk voor hebben, die heette dan En Davri. En dat gaan we artiesten die in het rockhok programmeren waren, dus zeg maar de lode bands.
Maar het mooie weer komt er even rond op Pieter Wilkens. Zijn liedje praten over muziek. Zeg Willem, wat wij doen is ik een heel soort praten over muziek. Ik doe net alles. Ja, en daar heeft er al jarenlang een inkomen over. Ik ben een sporing voor. Ja. Dat hele grote pand erin, dat is Pieter, dat is dat is van Dijvergeld, Willem. Ja. Precies. Ja. Maar het mooie is, als deze tekst goed beharkt is, Pieter Wilkens die neemt er, ik juist like als ik, die dan scroll over muziek geweldig ingeweken in dat noemen praten over muziek uit 1997. Maar goed, wij eenmaal maar gewoon erop, Willem. En dan ik hoe die tweede CD die stootste kreeg ik al nemen, dus die heet dan Endavrië. En die waren dus ik bij gelegenheid van die 10e editie van het festival iPop uitbracht. Op dat album staan dus 15 lodebands die in regel te zien dat wat ik al neemde Rockhawk programmeren waren. En een van die bands in de jongere jaren die altijd tegen succesvol wie op iPop, dat wie Bombardier. Bombardier is eigenlijk weer wat een orenvariant van Reboulier. Dus al die namen maar wat die kwart is de klank, daar hingen die bands uit de jongere jaren die hier er vakken voor. Maar Bombardier was een band hartstikke strak, een beetje in de stijl van Koperscha naar Apelscha. Jan Zeuninga had ik wel nummers van, ik dingen van Bombardier wel produceren. Jan Zeuninga die hetzelfde in Koperscha naar Apelscha ziet en later in Pigmeat. En die groep die kwam uit Belsum en omkreed en die ging een geweldige grote gevolg. En dat gevolg kwam vanzelfs ik al in de iPop. Dus op het moment dat Bombardier speelde, dan hier er hele volksverhuizingen op dat festival. Dan moesten ze alle hier naar Bombardier daar. En ze zitten wat in het grensgebied van punk en catchy pop en zo wat in. Maar die en ik was een uitstapje naar de reggae. En dat is hier op die cd. En daar je heel goed te beharken in het nummer Trut.
alles als de dood. Let me al je kaart. Doos van die oud. Neem meer van mij. Voor de oor van hij. Voor de oor van hij. Doos van die oud. Neem meer van mij. Voor de oor van hij. Bombardier en het nummer Truts. Een beetje reggae-achtig, maar daar wien ze ook al even weer. De gitaren, zo ken ik persoonlijk Bombardier weer beter. Als er wel een redelijk pittige band die de harde gitaren zeker niet schuwden, dames en heren. In deze aflevering daarin in ieder geval iPop centraal staat. Ja, er winnen wel meer pittige bands, toch? Of niet? Ja, een hele soort. En ik moet er eigenlijk even één nog uitleggen, Willem. En dat is de band Zwiert en Bjuster van Dan Waard. De band van Oge Reitsma en Oren. En die band heb ik verschillende keren meemaken. Doet ik juryvoorzitter weer van Liedske iPop. Want iPop hier ik een soort van formule dat ze naar talent opsporen moeten. En dat kost één keer in het winterschap inschroven voor Liedske iPop. Nou, daar hebben we al tijd west aan. Dat denk ik wel een stuk of zo'n 8 artiesten en bands die het daar voor Nou, dat waren soms in Nijloon, maar ik wil op oorplakken in de provincie, waren die bands in Zeelzet en mooi vallenkoor en zo wat heen. En daar waren een soort van wedstrijd van maken, een mooie jury. En op een televisie, ik denk wel een keer een 5, zoals dat ik in zijn jury zitten heb en dat ik dan uiteraard alle keren waar ik met bombarderen te vastzitten, want dan moest niet in het woord wonen. En dan moesten wij dus mooi reden om klaaien waarom wat een bepaalde act de beste weer. En soms mochten we 2 uitzien, dus dan een liedere act van de harkzangjeseel en een grotere act van het rockhok. En dat had in ieder wat het heel succesvol geweest. En dan weer dus de graaf van dat festival waren altijd toch een renommeerde band of een renommeerde artiest aansluiten, dat Liedske iPop. En dat weer ik verschillende keren een Zwiert en Bjuster. En het heugt mij nog, Zwiert en Bjuster, hier van die noemers, met Oge Reitsma is dat prachtig in de Excel-Erkel. En dan vooral die intro's. En dan zitten wij als jury nog in Berrien, om samen te zeggen. En dan begon die band al te spelen, het Zwiert en Bjuster. En dan dacht ik, verrek, ik hou graag bijwijzen. Opzet. En dan hier ik al het idee van, we moeten die en die maar als winnaar hebben. Zou het helemaal. Maar weer nog gewoon die wint vrij de regel om uit de rit te komen. Maar dat weer de Zwiert en Bjuster. En die hadden dus, ik verschaat ik hier op het Grutte iPop Festival stingen. En als zodanig heeft ze dus ik de CD en de Avri uit 1996, de tweede iPop CD uit 1996 hellen. En daar wil ik dus even een nummer van verjaren laten. Van Zwiert en Bjuster, van die iPop CD. Het leven is prachtig. Slapen hard, want we
die Christ natuurlijk. Jongens, laat niets uit, het leven is prachtig. In dit jongens wat in het drank omslaat. Die griet het letter stevast, ons in hart. Rookste volle afbieste pijp, denken ons het leven net. Het leven is prachtig. Uit het eerst bestaan is om mij wat mooie vrouwje om te gaan. Maar er is die eigen hart al het zingen ons gelijk vol. Het leven is prachtig. Oh ja, prachtig. Ja, prachtig. Prachtig. Het leven is prachtig van Sweet en Buster. Mooi nummer. Het zit dus op die cd van iPop. Klinkdan en Davria uit 1996. Ja, die had door naam. Dit hing je blauwe Sweet en Buster. Ja. Ja, daar ben ik geworden, hè? Ja, dat is ik zo. Hè. Sweet en Buster weer zo'n band van die in mijn eigen eigenlijk een bluesrock band die in mijn eigen eigenlijk wat te betiet ophouden. Dus ze hebben mooi wel ook vier albums cd's maken en vooral die laatste die ik super mooi. Club Sweet en Buster heet die. En, maar ja, op een bepaald stadium dan is de record blijkbaar uit. Hè? En toen ben ik naar Skoftrogon als Uberabaya en daar had nog eens een keer een duo Sweet en Buster geweest. Dus daar hebben we wat vervolgen op geweest. En, maar werd Uwe Reitsma, de beeldbepaalde gitarist van de band, uiteindelijk en ook daar is wat er nog altijd leren Nederlands is, een stem, dat hoe best kennen. Maar daar ben ik meer bands, die werd wij nog van weten van, die hebben nog altijd een bepaalde bekendheid, zoals Stadlerroekers. Rebellion, we hebben ze al genoemd. Jet Ezer zit nog ik weer op iPop. Briekenbeck, dat ze ophouden met mijn neef en mij bezig. We zijn dus al wat begonnen. Ja, het is een op en on. Op en on, een beetje, maar ja. Jan Roorde erbij en zo wat heen en Elton en zo wat heen. Maar ze doen nog wel eens wat, denk ik. Even zelfs meestal als Pieter Wilkes, Adrie de Boer zit nou ook weer op iPop. Ja, Blauw is Marceloze Bende, zit dan wel net op iPop, maar die ben nog altijd een bekend NTR en maakt ik nog altijd nieuw materiaal. Dus de baat is wel wat. Maar Willem, dan, aan de andere kant van de medaille, wist ook bijgelijks wat er maar een band is Dokkum, hoe dat ervoor zit. Ja, die bestaan niet meer. Nee. En dan hier is een band die net mij, ik van Grut wat in het ouders die houdt verder door. Ja, de namen weet ik nog wel. Ja. Nee. En dan hier een band die ik heel mooi repertoire maakt. Heel mooi poprock repertoire. Knip en skeren. Knippen en skeren, ja. Ik heb ooit een cd van besprutsen, maar ik heb er nooit meer wat van vernomen. En zo ben ik dan nooit weer in de Noordwind studio opdoken. Nee. En hetzelfde geldt voor avonturier en veeboer die ik op deze cd stien. Hebben wij daar... Die maken mooie muziek trouwens. Ja. Nou ja, dat waren dus die beide cd's die in 1996 uitkwamen, klinkt dan met het hartskankje repertoire en Davria met het pop-rock repertoire op iPop. En dat was dus de 10e editie, Willem, van iPop. En bij die editie, daar heb ik mij heel wat verdiepen in de geschiedenis van iPop, in de eerste 10 jaar.
En dat had deze, dat Harkenskind nou net zien omdat we er geen camera bij hebben, maar dat had deze special van het weekblad Frieske Vrij opleveren. iPop Magazine. Ja, hele mooie farmjouwing daarvan. Ik krijg eens de farmjouwing van de beide cd's die we toen gewoon hebben van Deel van Sikkel, de partner van Ernst Langhout. De kunstenares, die had er prachtige dingen van maken. En dat doe ik me er dus heel wat in verdiepen. Dat ik met Jacob Haasma van de Oude Krant zo'n heel iPop nummer volskreun. En in 2012, bij de 24e editie, kreeg ik een fysiek van het bestuur van iPop, van was het mooi denken hoe goed wij die 24e editie mooi inkleuren kennen. En toen heb ik een drietal dingen bedacht. Ik heb ze onrecommenderen om een contact te nemen met Omroep Friesland, met Albert Jensma, om een tv-documentaire van Friesland te maken, over iPop. Ik ging in de hol om een iPop kranten te maken. En ik vond dat het materiaal van het archief van iPop eigenlijk uit de soort aan moest, heel oud. Dus ik ging met Bert lopen van het soort, een soort van deel van als wij nou bij die een tentoonstelling maken kennen over die hele geschiedenis van iPop en de Friestalige muziek. Dan is het misschien het materiaal, het archiefmateriaal krijgen. Nou, dat is ongang. En toen hebben we in 2012 ik nog in Tersor een tentoonstelling gewoon. En daarachterna, of in het raam van die tentoonstelling, ik een stuk maar muziekliteraire jongen, mooi Friestalige artiesten en ik dichters en zo wat heen. En nou ja, toen heb ik die hele iPop-krant en die heb ik zo wat alleen volschreven, maar de hele geschiedenis van de Friestalige muziek, met de geschiedenis van iPop. En het mooie is, Willem, die krant uit 2012, die is door heel Friesland verspreid. En wij komen zulke kranten dan van Grutpad in, dat is in die massa met al die reclamebladen van al die supermerken en zo wat heen. En dus dan heeft een krant in zo'n oplagen maken. En die luidt binnen een paar dagen met uit papier. Nou ja, dat is dus eventjes het scrollen over muziek, hoe relatief dat wezen kan. Ja, maar het tekent wat die belutsen hier bij het festival. Ja, wist, want ik zit 30 cool. Ik word mooi van mijzelf en van de hele documentatie is van belang dat je dan heb je alle materiaal bij de hand, alle iPop-programma, boekjes. Ik kreeg alle meewerking van het iPop-bestuur. We gingen er alle weken hier weer een keerkomst in het café in Nederland. En ja, dan kist ook een mooie dingen. Ik maak ze. En de auto en niks. Ik heb een soort bestuur maken. Ik van professionele organisaties, maar dat iPop-bestuur, dat is geweldig. En dan heb je toevallig de foto van de iPop-bestuursleden uit een jaartje 96. Daar zit ik Henk Dijkstra, daar is de lijst nog een parteer gewoon voor Ian Arpien van het Fries Landbouwmuseum erbij. Ja. En zelfs Roel Fabers die daar pontificaal op. De oer-iPop die u ontvallen is, laten we hem dan maar even nemen. Ja, Roel is er mee, die is niet verstaan. En nou ja, Remmel Boonstra, de grote groenlezer van het hele festival. Dus die staat er ook al bij. Lisbeth Bonnema, Sitske Kanselaar. En Sjouke van Dijk, hebben ze al even neer. Ja, hebben ze al even neer. Ja. Nou ja, die hebben dus een heel veel budgetten voor het festival, al op vrijwillige basis. Maar, en het mooie is dus, als je dan zo'n special van Frieske Vrijmaatje kent, je kiest zo'n kranten maken, je kiest zo'n iPop documentaire maken, dan bloot er wat van over. Dan kan de letterlijke generatie ik zien van, god, dat hier toch wel wat voor te stellen. En het had ik wat voor te stellen. Vorige keer weer het werd maar 2400 man uitverkocht. Ja. Nou ja, en dan wil ik eigenlijk nota naar die laatste plaat, die ik verschijnt is van iPop, want dat we in 2010, en krijg daarvoor zo'n beetje, wie Jan Switters, die heeft de lijst ik nog op de bank gewoon, maar Ernst Langhout, want Jan Switters zijn huis en zijn studio in de plaats van Ernst Langhout in Gouw is van de Witteraalbaan. Ja, drama. Maar Jan Switters, die heeft een belangrijke rol als opnemer van Frieske muziek en Friestalige muziek altijd gewoon. En die kwam in 2009 bij de bestuur van de iPop Festival. Zo van jongens, zo'n hem net eens een keer de hele boel live opnemen moeten. En dat hoe hij dan wat waan. Dus hij had het hele iPop Festival van 4 april 2010 opgenomen. Dat had er dus ik mixt en daar had er ik verzorgen dat er een cd van kwam. Nou, en dat is de laatste van de 4 iPop cd's die het uitkwam. Het is een cd die kreeg ik in 2011 mooi van Remmel Boonstra. Toen wij ontharden weer die 24 editie van 2012.
En Remmelt, hij bleef zelfs een winkelman, een oud winkelman, een keerman. Hij hield zijn moed net door de verkeer van die plaat. Hij zei, we hebben nog een hele soort, en dat maar die cd's, dat wordt al je niks meer. Misschien hier er wel wat visionaire blik. Maar in elk geval, deze plaat weer er wel. En daar staan maar liefst 18 acts op die het al live opnomen binnen terug Jan Switters. En nou ja, daar wil ik eigenlijk nog eventjes wat van Jerry litten. Want dan juist ik van wat wie de act die in 2010 op iPop staan. Nou, daaronder die 18 groepen zitten dan nog iPop veteranen, die als Wille Huske, met Paul Siemersma, ik zie het, ik neem hem ze krijgt al. Ik de groep Opsquor, ik Jitteaser, daar is Jitteaser weer, Pieter Wilkes. Maar er zitten doe ik al relatief nieuwe freestyle acts bij, zoals de band Skraal, een bluesband, die de cd Ierpenet. NMB, van Gosse Pieter de Vries, die nu in het iPod-bestuur zit, nevens mij. Ja, zo cirkeltje ik bij mooi roem, hè? Ja, dus Equal Souls, Soldaten, de doellezen. Nou, de doellezen is nog vanzelf wat heel groot. Die twee hebben heel groot west. En van Wieren, die zit er ik op, en die had ik een hele grote Friese band west. En nog altijd een bepaalde bekendheid. Dus daaruit wil ik kist aanleggen dat er zowel continuïteit als vernijing is in de Friestalige muziek die het iPop heel tijd weer programmeert. En nou, dit is nou eerst eens een hartje naar noemen van zo'n oude weerde in de Friestalige rock. En dat is de groep Opsquor. En de jongen die kundigt zelfs even het nummer on. Moord en brand. Has
Moorten Broon, prachtig mooie, lekker pittig nummer mag ik er even bij zeggen. Joris krijgt mij de cd's die we hier draaien. En die cd's slag al even op het festival. Dat we het oerol hoe praten, het iPop Festival. Verschillende edities, hebben we het al even nog gehoord. Dit jaar bij de 24e. Dit jaar bij de editie van 2010, want het was 4 april 2010, toen is dit opgenomen door Jan Switters. En de 24e editie was in 2012. En dat was de editie van die kranten en van het festival, of meestal van de tentoonstellingen en van de documentaire van Albert Jensma. Dus, Ja. We blikken aan even vooruit op het komende menu, maar ik moet even naar, hier op tafel staat een dwaske maar aaien. Ja. En dan zei ze binnen dat we er nog tak komen. Ik moet even weten, want daar zit nog een verhaal bij. Ja, die aaien wil ik daar aan zijn mooi aan in het kader van Peerske. Maar er zit een verhaaltje bij. Want de 20e editie, toen kwamen er geen cd's uit en geen speciale dingen, maar toen was er al een speciale happening in het café, in de herberg van een Longen. Want ze woonden daar bij stilstaan, dus er gingen ze wat mensen die het geregeld op kwamen, gingen ze uitnodigen. Volgens mij wie de burgemeester, daar doe ik bij. Al die mensen die wat in informele sfeer de 20e editie van iPod Malker in de kroeg vieren. En volgens mij wie Sipke de Boer er ook bij als optredende artiest, ze wat heen dat we liedskalen hadden, weet je. Maar fijn, dan maak je erheen en dat biljet, dat staat er in de midden. En ja, je moet ik wat mooi nemen hoor, bij een 20 thema van zo'n festival. Dus ik denk, ik ben vakker van Frieske Hin. Ik heb dat boek daar ik bij. Frieske Hin hoorde ik met handen vakken en tentoonstellen. Dat heb ik in Jonter hier, dus ik schreeuwen. En ik denk, ik neem gewoon 20 aan voor elke keer in mooi van mijn eigen hin. Ja. En dus ik jou dat oer aan Remmel Bommerstra en aan Afke zijn dochter. Die dat al even beheerde. En ik zei, ja, het ben Brigitte aan, met bevruchte aan. Als het 3 weken op het veld haast of door zijn breedmachine, dan heeft me meer. Dan heeft hen in steeds van aan. Dus ik weet het finaal vergeten. Maar 4 weken later, na deze happening in het café, toen kreeg ik een prachtige foto thuis in het sluif van iPod. Ik denk, wat zou dit wezen nou? En dat was een prachtige foto van al die piekjes die uitkomen winnen. En al die piekjes, wat Remmelt hier, die aaien die een breedmachine opschalen in Nederland, die aaien in de breedmachine, die een pieken weer uitkomen. En overal zie je een pilkje bij van alle bestuursleden van iPop die weer verneemt. En zo'n piekje weer verneemt naar de bestuursleden van iPop. Alleen er weer meer aan uitkomen als dat ze iPod bestuursleden heen. Dus daar is dus Remmelt 2, Remmelt 3, Roel 2, Roel 3, weet je toch, zo'n dingen. Nou, het is zo machtig geestig, zo'n prachtige foto. Nou, en dat zei dus wat van het omdenken, de noisware, de sfeer die het altijd in het bestuur van iPop heerst heeft en werd er dat festival ik zo lang bestaan kan het. Ja, en nog steeds besteed trouwens. Ja, nou laten we wel even vooruitblikken, want komende menu is het weer z'n 4. Het heden is niks zonder het verleden, maar het heden net viert in deze. Nee. Waar staan er al in? Nou ja, ik heb dat dus eventjes nagegaan van waar het op het 10 april heen, een man die er al is dingen, op die 33e editie. Nou, de bekende acts die er binnen, ik neem hem al een paar keer, Sipke de Boer. Bekend van de Suskes, maar Sipke die doet in dit geval een soort van opzwarg, want de jeugd van iPop, zeg maar, die zal erop waren om letterlijk te groot binnen op het iPop Festival te komen. Maar Adrie de Boer, neem hem al ieder weer, Griets en Griezen, ik bekend binder weer, Tigers van Grumter hebben er gewoon binder. MC Raymond is ik weer een comeback wanden, de rapper. Nou, de doellezen, daar kun je net omheen, want je moet een sfeer hebben. Jarentank, die is er ik. En Balder Draumar, die het heet, nou, die krijgt waarom eens van een tour naar, hoe heet het er? De Faroe-eilanden. Ja. Dus die kom ik op te staan. Nou, ja, dat ben de meer bekende. Maar dan, Willem, er komt ik alle keer weer wat nice. Nou is Jacob Laverman, daar heb ik hier een Lino als een keer een cd van besprutsen. Maar DJ Jesse is er. Dat is de winnaar van het liedje iPop. Dat net zo volle deelname dit hier van weer, maar hij steert dus wel op iPop. Jan Nota is al aan het wanden, maar is dan nog net echt heel 100% erop. Freek de Zwitser is ik zo'n figuur die een heel soort namen maakt. Minke en Lucia, die van mij naar naam. Sequence het al vaker spelen, is ik vrij nee. Little Pier is vrij nee. Sampletext is vrij nee. Alexander Moto is vrij nee. De Zuidwestjenker is vrij nee. Staffelijk Omschat is vrij nee. Sletten is vrij nee. De Master is vrij nee. Dus, is er nou takken van de Friestalige muziek of niet?
Ik zou zeggen van, alleen nou op. Ik ben optimistisch stemt in deze. En ik denk dat het weer een hele mooie editie wordt. We draaien nog hier een plaat. Dat had ik alles op mijn iPop te krijgen. Net mijn komende menu. Want dan mij gewoon maar een kaartje verkepen. Ja. We draaien nog iets van Soldada. Ik wil nog even waarom. Nou, die iPop sample uit 2007 van 4 april. Die door Jan Switters opgenomen is. Nou, wij draaien ze krijgen de Lode band Opsquor. Maar de zevende band, de vraatmuziekband Soldada van Herman Woltman, die had er op 4 april 2010 ik al een prachtig speel ik erbij geweest. En maar het nummer van die live CD uit 2010, de iPop 2010 Sammel CD van Soldada, het nummer Silvera Marissé, heb ook nog deze uitsturing over iPop besluiten. Dank u wel. Radingen. Silvera Marissé, Silvera Marissé, Silvera Marissé.